Goedenavond, van harte welkom bij het eerste Alzheimer Café van 2024 in de maand januari. Namens Catharine en mijzelf en iedereen binnen het café wensen wij jullie natuurlijk een heel fijn, mooi, liefdevol en gezond 2024. En wij hopen jullie graag hier in het café bij ons dit jaar een keer te ontmoeten. Vanavond gaan we in gesprek met een trajectbegeleider hulp bij dementie. En wij hebben bij ons als gast Laura van Kempen. Welkom Laura. Welkom, dank je. Wil je je eerst even voorstellen? Ik ben Laura van Kempen. Ik ben sinds maart 2023 werkzaam als trajectbegeleider in de regio Venray en Bergen. En kun je gewoon wat meer vertellen van hoe jij hiertoe gekomen bent om trajectbegeleider te worden? Ik heb een vacature zien staan, uiteraard. Ja. En het leek mij heel interessant. Ik heb in het verleden ooit in een verpleeghuis gewerkt, kleinschalig wonen. Dus het leek mij leuk om iets anders te doen dan in de zorg, maar de zorg er rondomheen eigenlijk. Echt bij de mensen aan huis? Ja. Wat is nou een trajectbegeleider? Want dat zeggen we dan. Een trajectbegeleider van hulp bij dementie. Ja, eigenlijk noemen ze het ook wel eens het spin in het web. En daarmee wordt bedoeld dat wij eigenlijk een aanspreekpunt zijn van zowel de mantelzorgers als de cliënten, maar ook alle bijbehorende partijen, dus thuiszorg, dagbesteding. Eigenlijk het zijn ook altijd dezelfde mensen die op bezoek komen. Dus je krijgt een trajectbegeleider en die komt op huisbezoek. Mm-hmm. Dus de continuïteit die is belangrijk voor mensen. Begrijp ik dan goed dat jij een soort van gekoppeld wordt zeg maar, aan iemand met dementie? Ja. En jij hebt dan contact met thuiszorg en dergelijke? Ja. Oké. Dus als mensen dan vragen hebben, dan zoek jij dat uit of zo? Of, en ik zorg ook dat het naar de mensen toe komt. Ja. Hoe komt iemand nou in aanmerking voor een trajectbegeleider? Vanuit wie wordt dat eigenlijk geregeld, aangestuurd? Dat kan op verschillende manieren. Heel vaak begint het bij de huisarts. Dus mensen gaan naar de huisarts voor dat ze merken dat er iets niet helemaal lekker loopt. Dat mensen dingen gaan vergeten, ander gedrag. Mm-hmm. Vanuit de huisarts gaat de huisarts een test doen of er wordt doorverwezen naar een geriater. En vanuit of de praktijkondersteuner, eigenlijk een van deze drie mensen die sturen ze door naar ons. Oké. En moet er dan eigenlijk altijd al ook een diagnose of zo zijn? Ook mensen met vermoedens van dementie kunnen naar ons verwezen worden. Als er een hulpvraag is, of mensen willen voorlichting, of mensen lopen vast. Mm-hmm. Ja. Kun je daar een voorbeeld van geven? Heel vaak merken mensen dat het gedrag verandert van een partner of van een vader of moeder. Waardoor er vragen ontstaan van hoe moet ik hiermee omgaan? Of bijvoorbeeld. Ja. Ja. Is het nou ook zo dat vanuit hulp bij dementie, laat ik zo zeggen, wat voor organisatie is hulp bij dementie? Is dat gewoon één organisatie of is dat opgebouwd uit verschillende items? Ja, ik denk dat jij bedoelt, zit eigenlijk in heel Nederland. Hulp bij dementie, wat ik las op de site, is eigenlijk een organisatie die opgebouwd is uit 17 zorgorganisaties. Mm-hmm. Die samengebundeld zijn tot hulp bij dementie. Jij komt bijvoorbeeld vanuit Proteon, heb ik begrepen. Maar zo heb je ook collega's die uit de geestelijke gezondheidszorg komen, van Vincent van Gogh. Dus ieder brengt zijn eigen expertise mee. Ja. Dat wil ik eigenlijk aangeven. Ja, je hebt HBOV'ers ertussen zitten, mensen die social work, eigenlijk van allerlei achtergronden. Maar komen die allemaal bij die mensen met dementie over de vloer? Ja. Oké. Ja. Want jij bent gewoon één aanspreekpunt voor de persoon in kwestie waar jij aan gekoppeld wordt met betrekking tot meneer X. Ik noem maar wat. Ja. Oké. Ja. Je gaf aan, ik ben een spin in het web. Mm-hmm. Nou is een web heel groot. Ja. Je had het over een stukje begeleiden. Kun je daar wat over vertellen hoe dat eruit ziet voor jou? Dat begeleiden? Ja, dat is eigenlijk heel verschillend. Dat is bij iedereen anders, omdat de hulpvraag bij iedereen ook anders is. Mm-hmm. Bijvoorbeeld als er een partner overbelast is, dan kunnen wij ervoor gaan kijken hoe we dat kunnen veranderen. Dus hoe kan de partner wat minder overbelast zijn? Welke oplossingen zijn er dat iemand zo lang mogelijk thuis kan blijven wonen? Hè? Dus eigenlijk kijken we naar oplossingen. Ja.
En als jij dat stukje wil begeleiden, wat heb jij dan nodig om goed te weten van, goh, wat past bij iemand als je bijvoorbeeld denkt aan een dagbesteding inzet? Ja, het is eigenlijk heel belangrijk om te weten wat iemand eigenlijk leuk vindt, wat hij leuk heeft gevonden in het verleden, wat zijn de hobby's. Kijk, alle dagbestedingen hier in de regio zijn gewoon goed, alleen de ene past beter bij de ander als de ander. Dus als de ene heel graag vroeger handwerk heeft gedaan, dan past de ene dagbesteding beter bij diegene als een andere dagbesteding. Mensen die vroeger boer zijn geweest, die gaan misschien lekker op een zorgboerderij waar dingen te doen zijn die met boerenleven te maken hebben. Dus het komt er in feite op neer dat jij, als jij in contact bent met mensen met dementie in de thuissituatie, dat jij probeert een beeld te krijgen hoe is iemand opgegroeid, hoe heeft iemand geleefd, gewerkt en wat inderdaad zijn zijn hobby's, wat jij heel duidelijk naar voren laat komen. Dus dat is voor jou het werkmateriaal, mag ik het zo zeggen? Ja, ja. Oké. En heb je dan ook overleg bijvoorbeeld met die anderen die ook bij die mensen we doen thuiskomen? 1 keer per half jaar plannen we over het algemeen een overleg met de mensen die betrokken zijn. Dus proberen we met de kinderen, met de mantelzorgers, met de thuiszorg, dagbesteding. Eigenlijk iedereen die erbij betrokken is, daar plannen we overleggen mee. Dat je met z'n allen nog op dezelfde koers vaart. Ja, want uiteindelijk zijn zeg maar de mensen die in de zorg zitten, dus de thuiszorg, dagbesteding, zijn ogen en oren voor ons. Wij komen natuurlijk 1 keer per zoveel tijd naar een cliënt, maar zij komen wekelijks, dagelijks. Nou ja, meer dan dat wij komen. Dus we hebben hun ook nodig voor het overleg. Kunnen zij ook een beroep doen op jou bijvoorbeeld? Als bijvoorbeeld iemand van de thuiszorg iets signaleert of denkt van, goh, ik denk dat hier meer nodig is. Of, Zeker, dat is juist eigenlijk heel belangrijk, want die lijntjes moeten heel kort zijn om goede zorg te kunnen leveren. Ja. Nou zit jij als trajectbegeleider. Jij werkt in Venray en Bergen gaf je aan. Kun je gewoon een beetje uitleggen van hoe die organisatie hier in Venray bijvoorbeeld eruit ziet? Ben je de enige trajectbegeleider of zijn er meerdere? We bestonden 15 jaar afgelopen september. En we zitten zeg maar Noord-Limburg, dus wij zitten in Venray, Horst, Bergen. Dan heb je nog Venlo, Pelemaas. En die zijn allemaal in gebieden verdeeld. En wij zijn met, moet ik om liegen, 15 denk ik, in de regio Venray. Dus Venray, Horst, Bergen. Ja. En is het dan dat je dan een overleg hebt, 1 keer in de week of zo? 1 keer in de week hebben we DEC-overleg. Ik ben wel even vergeten waar de afkorting ook alweer eens voor staat. Diagnostisch Expertisecentrum heb ik gelezen. Ja. Nou... ja. Goed voorbereid, Catherine. In het overleg zijn wij als team aanwezig en ook onze eigen psychologen en artsen. Artsen ouderengeneeskunde. En die, eigenlijk is dat casuïstiekbespreking. Dus we spreken casussen waarbij we even niet zo goed weten wat we ermee moeten doen. Of waar vragen over zijn of waar we graag de mening even van andere mensen nodig hebben. En daar zijn artsen en psychologen bij aanwezig. Ja, wekelijks. Want het klopt toch dat ook de arts van zo'n DEC ook eventueel een diagnose kan stellen? Want dat doet Hulp bij Dementie ook zelf, hè? Nou, wij kunnen wel testen doen, maar wij stellen geen diagnoses, zeg maar. Als trajectbegeleider niet, maar de arts waar je wel mee samenwerkt vanuit als er nog geen diagnose is, dan kan het zo zijn dat we met de arts op huisbezoek gaan en daar de testjes afnemen. Of eigenlijk de arts en dan dat we samen optrekken, zeg maar, tot de diagnose. En waarom zou je dat dan doen, zeg maar, de diagnose stellen? Is dat om bijvoorbeeld aanspraak te kunnen maken op bepaalde gelden of zo? Ja, je hebt de diagnose uiteindelijk nodig voor de toekomst eigenlijk. Ja, want voor jou zal het uiteindelijk, jij kijkt, neem ik aan, naar gedrag en wat hebben mensen nodig. En of er dan in eerste instantie wel of niet een diagnose... In eerste instantie maakt het niet zoveel uit. Nee. En, het kan best lang zo zijn dat mensen zonder diagnose bij ons in begeleiding zijn. Omdat als er een hulpvraag is en het gedrag is toch anders dan normaal. En hoe lang ben jij dan bij iemand? Hoe lang duurt zo'n begeleiding? Ja, daar is eigenlijk niks over te zeggen. We komen in beeld dus als er een diagnose is of nog geen diagnose. En we gaan uit beeld als mensen opname krijgen in een verpleeghuis of overlijden eigenlijk. Dat is het punt waarbij wij stoppen.
Ja, dus er zit geen, het is niet zo dat je 20 keer mag komen en dan is het op. Nee. Wat je tegenwoordig Nee, gelukkig niet. niet. En als iemand opgenomen wordt of iemand gaat overlijden, dan hebben wij nog 6 weken, kunnen wij zorgen voor nazorg, zeg maar. Dus mocht daar behoefte aan zijn. Ja. En dan heb je ook nog de overdracht als iemand opgenomen wordt, dat je daar ook bij de overdracht aanwezig bent. Ja, soms wel, soms niet. Dat ligt een beetje aan hoe de Organisatie waar iemand terecht komt. Ja. Kan het ook gebeuren dat jij bijvoorbeeld geen klik hebt met iemand? Of dat mensen zeggen, nou, ik vind Laura eigenlijk helemaal niet zo... Kan ik me niet voorstellen, maar ik vind Laura niet zo fijn. Ja, dat kan zeker. En dan? Mag je dat dan aangeven? Ja, graag zelfs. Want ik denk zeker dat het niks zo vervelend is als je iedere keer met iemand opgescheept zit die je niet aardig vindt. Ja. En het hoeft ook niks... werkgerelateerd te zijn. Het kan gewoon dat je geen klik met iemand persoonlijk hebt. Ja. Nou, eigenlijk graag dat mensen dat aangeven, want als dat zo is, dan krijg je gewoon iemand anders. Ja, dus het is wel goed om te weten. En dan regel jij dat, zeg maar. Ja. Maar daar heb je dus dan ook dat team voor waar je dat weer terug kunt leggen. Sowieso is het team heel belangrijk, want we werken natuurlijk heel veel individueel. We gaan alleen op huisbezoek, eigenlijk doen we alles alleen. Dus overleg met collega's is heel belangrijk. Ook soms in lastige situaties waar je terechtkomt, wat moeilijk is. We zijn allemaal geen robots, dus er spelen ook situaties waarbij het soms ook moeilijk is. Dan is het fijn om met collega's te kunnen sparren. Ja. Toen net had je het er al over van, dan heb ik een overleg 1 keer in de 6 maanden ongeveer. Met de andere disciplines die ook aanwezig zijn rondom die cliënt, zeg maar. Hoe start jij nou een nieuwe cliënt? Kun je ons dat vertellen? Hoe gaat dat in zijn werk? Hoe kom jij aan die naam van iemand? Ja, we krijgen dus een verwijzing via de huisarts vaak of via de polygeriatrie. En die komen bij ons op een wachtlijst te staan, die helaas momenteel iets langer is dan dat we normaal gesproken gewend zijn. Maar ja, de aanmeldingen stromen binnen eigenlijk. Ja, goed. Wanneer mensen op de wachtlijst hebben gestaan en aan de beurt zijn, dan bellen we ze altijd op. Eigenlijk is ons streven om van tevoren even te bellen dat ze goed op de wachtlijst staan en dat we bellen wanneer er plek is. Maar goed, door de drukte kan dat ook wat langer duren. En dan starten wij met... Wat zou je advies dan zijn om daar heel eventjes op in te Je mag haken? gewoon bellen, hè? Als je denkt van, het duurt lang en ik wil toch... hoe staat het ermee? Of als er dingen gebeuren die eigenlijk niet kunnen. Of die, waarbij mensen toch... Het gevoel hebben van, dit klopt kan niet. Ik niet meer hanteren. Ja, dan kun je alsnog gewoon naar de algemene lijn bellen. En daar wordt gekeken wie er je te woord kan staan. Ja. Zeker doen. Dan start ik met een kennismakingsgesprek. En dat is ook elke keer een beetje anders. Want de ene persoon waar ik kom is heel erg open over... dat hij de ziekte heeft en de andere moet er niks van weten. Dus dan ga je dat tasje een beetje af. Ik vind het zelf altijd wel fijn als ik iemand bel... dat ik alvast een beetje voorinformatie heb. Want we krijgen natuurlijk informatie via de huisarts... maar die is af en toe ook een beetje sumier. Dus dan is het fijn om even aan de telefoon te vragen... aan de contactpersoon van... hoe gaat het? Wat speelt er? En dan op kennismaking... eigenlijk... wil ik altijd best wel wat weten van mensen. Kijk, soms lukt het ook niet, omdat dat is ook prima, als het er niet van komt. Maar om een beetje een beeld te krijgen van hoe gaat het met iemand, waar zit de hulpvraag, wat heeft hij nodig. Ja, en soms is dat heel veel en soms is het ook even goed zoals het gaat. Ja. Want jij legt uit van wat een trajectbegeleider doet, wat jouw taak is. Leg je dan ook uit dat jij... wekelijks komt of 1 keer in de maand? Of hoe doe je dat aanpakken? Dat is ook een beetje een gevoel, denk ik, wat je bij mensen hebt. Want bij de ene is het... Kijk, als er niet zoveel speelt en mensen hebben zoiets van... start maar rustig op. Dan kan het 1 keer in de 8 weken zijn. Het kan 1 keer in de 6. Soms kan het ook in de 3 weken. Ja, het is een beetje wat de situatie toelaat. Of wat degene zelf wil. Ja. Hey, en als ik nou... stel, ik kom op mijn wachtlijst... of mijn partner komt op... wij komen samen op de wachtlijst... En ik weet niet hoe lang dat dan nu duurt, maar in die tijd denk ik dat het heel erg verslechtert of zo. Dan kan ik bellen, maar jullie hebben niet meer handen dan dat je hebt natuurlijk. Als wij merken dat iemand echt urgent wordt, zeg maar, dan kan het in overleg met de huisarts, doen we dat dan meestal. Dan komt iemand wat hoger op de lijst te staan en dan is degene eerder aan de beurt. In die zin...
dat als er echt iets moet gebeuren, dan moet dat natuurlijk gebeuren. Maar er staan ook heel veel mensen op de wachtlijst, daar gaat het niet zo goed mee, maar die kunnen nog wel eventjes... Daar kabbelt het zeg maar een beetje voort. Ja, dus, ja, dat snap ik. Hij vraagt dat eigenlijk voor de mensen die ik ook heel veel ken, die altijd braaf wachten. Ja, maar dat hoeft niet. Als je echt je mag denkt best wel bellen. Je mag best wel bellen, ja, zeker. En soms kunnen we ook alvast telefonisch iets regelen. En ik kan me ook voorstellen, inderdaad wat je aangaf, dat je hoort dat je er wel goed op staat en dat er wel wat gebeurt. Dat soms weten mensen ook, dat heb je zelf ook wel eens, dat je denkt van, is het wel eigenlijk goed doorgekomen. Ja. Dus ja, bel vooral als je denkt... Is mijn blaadje niet langs de kast gevallen? Ja, precies. Is het dan ook zo dat de huisarts ook kan aangeven van hier is spoed bij om inderdaad op te starten? Ja, spoedgevallen die worden echt wel, dat moet ook snel opgepakt worden. Die moeten als eerste opgepakt worden. Ja. En dan binnen 1-2 dagen dat er dan contact gelegd wordt door de arts. Okay. Hey, en heb je als trajectbegeleider ook een bepaalde specialisatie of een bepaalde voorkeur? Of doen jullie allemaal? Ja, we doen eigenlijk allemaal alles. Maar je hebt wel, je kunt je specialiseren, dat heet een sterrol bij ons. Dus bijvoorbeeld, een sterrol is mensen met een niet-westerse achtergrond. Dat je daar je eigen een beetje specialiseert. Of jonge mensen met dementie of... dat soort categorieën, zeg maar. Specifieke dementies? Ja, dus het is daar met die specifieke dementies. En daarbij heb je soms een cursus, of heb je een symposium of een bijeenkomst. Of je gaat dingen in de wijk doen met dat soort... met de cliënten die daarbij horen. Moet je sowieso bijscholing of iets dergelijks volgen of cursussen? En... Ja, in principe zijn de mensen die bij ons werken allemaal hbo geschoold. Maar je krijgt ook een scholing aangeboden, case management, dementie. Ja, uiteindelijk gaat iedereen die doen, maar daar kunnen nog maar een aantal tegelijk beginnen. Dus dat is, Oké. Wordt er door trajectbegeleiders ook cursussen gegeven voor mantelzorgers om hoe om te gaan met de partner die dementie heeft, of je oma of tante? Ja, toevallig gaat er binnenkort eentje beginnen, dat heb ik opgeschreven. Ja. In het voorjaar start hij vanaf 27 februari in Venray. Ik weet alleen eventjes snel niet. En is dat dan binnen Vincent van Gogh? Want dat was het voorheen vaak. Of binnen de zorggroep? Goeie vraag. Maar dan kunnen ze jou bellen? Ja, dan kunnen ze hem gewoon bellen. De klantenservice bellen gewoon de klantenservice, ja. Dat is op dinsdagmiddag van 2:30 tot 3:30. Ja. En de kosten zijn €45 per persoon. En als je lid bent van het Groene Kruis, betaal je €30 per persoon. Dus en je kunt bij je eigen ziektekostenverzekeraar ook nog altijd kijken of er spijtzorg in dat stukje ook... de eerste data is in ieder geval 27 februari, dus dan... Dus er is nog plaats dat mensen zich op kunnen geven. Dus dat is goed voor u mogelijk thuis of hier om dat te weten. Ja. Kun je wat vertellen wat zo'n mantelzorgcursus inhoudt dan? In principe zitten daar thema's aan iedere bijeenkomst. Dus iedere bijeenkomst wordt iets verteld over hoe om te gaan met een partner of iemand in de buurt met dementie. Maar ook, want dat zie je heel vaak, wat is dementie? En ik ben wel eens vergeetachtig. Ja, dan vergeet ik iets uit de agenda en zo, weet je. Is dat dan ook al meteen dementie? Nee. Wordt dat dan ook daar uitgelegd binnen die mantelzorgcursus? Nou, er wordt denk ik wel uitgelegd wat dementie inhoudt. Maar een beetje vergeetachtigheid is natuurlijk niet meteen dementie. Dus er zitten heel veel andere aspecten aan. Gedragsverandering, niet meer helemaal mee kunnen in de maatschappij. Want dat zien we ook heel vaak. Mensen laten steekjes vallen met bijvoorbeeld geld pinnen, boodschappen doen. Eigenlijk alles wat normaal is voor iedereen. Dat gaat niet meer normaal. Ja. En de dagelijkse dingen. Ja. Nou, kom jij bij mensen aan huis. Je geeft aan de frequenties afhankelijk van wat je samen met elkaar overeenkomt, zeg maar. Hè? Maar je merkt dat als je in gesprek bent met het echtpaar, laat ik het zo maar even zeggen, dat het dan toch wat strijd geeft naar elkaar. Dat lijkt me niet altijd makkelijk om daartussen te zitten. Hoe pak je zoiets aan?
Nou, wat ik wel eens doe is de afspraak bijvoorbeeld alleen met de mantelzorger maken, zonder dat de cliënt er zelf bij is. Want soms vinden mensen het ook moeilijk om vrijuit te praten waar hun partner bij is. Omdat het is natuurlijk heel confronterend als er tegen jou gezegd wordt wat je allemaal niet meer kunt of wat niet meer lukt. Dus dan spreken we wel eens alleen met de partner af. Of met de mantelzorger eigenlijk. En doe je dat ook wel eens met de persoon met dementie? Doe je daar ook wel? Ja, en dat is ook wel soms heel nuttig, omdat je dan heel vaak als de partner erbij is, bijvoorbeeld koffie zetten, een klein voorbeeldje. Dat doet dan heel vaak de partner, dus dat gaat ook eigenlijk altijd goed, totdat de partner er niet bij is. En dan, hoe werkt een koffiezetapparaat ook alweer? Dan zie je soms wat meer over de cliënt. Ja. Dus je ogen, oren is heel belangrijk voor jou. Het hoeft niet altijd met praten te maken. Je ziet ook gewoon wat mensen doen. Ja, want toen straks stelde ik de vraag van, hoe start eigenlijk zo'n traject voor jou? Hè? Maar ik kan me voorstellen dat jij daar blanco binnenkomt in die zin dat daar nog geen huishoudelijke hulp aanwezig is en nog geen thuiszorg, geen dagbesteding. Hoe gaat zoiets in zijn werk? Ja, ik probeer altijd te kijken waar iemand aan toe is, want soms kun jij wel heel veel ideeën hebben, maar wil diegene niks. Dus dan moet je het rustig gaan opbouwen, vertrouwensband met iemand opbouwen en dan pas dingen in kunnen zetten. Plus gewoon kijken naar de veiligheid van iemand. Ja, wat heeft hij nodig om de dag veilig door te komen? Maar die vertrouwensband geldt natuurlijk niet alleen voor de persoon met dementie, maar ook voor de mantelzorger. Die ook vaak steun nodig heeft, wat best moeilijk is om aan te nemen soms. Hè? Zeker. Hoe hou je dat in de gaten, dat een mantelzorger zichzelf niet over de kop zorgt, zeg maar, en ook nog aandacht geeft aan zichzelf? Is dat iets waar je ook naar kijkt? Ja, zeker. Je hebt ook een cursus Partner in Balans, dat is dat is online, zeg maar. Daar zou je dat is eigenlijk om de balans te houden tussen wat kun je aan en wat betekent de zorg voor je partner of vader of moeder. Je hebt ook gespreksgroepen, mantelzorggespreksgroepen, waarbij je in een groepsverband, soms is het fijn om met iemand. Kijk, heel veel mensen in een omgeving die snappen niet wat mensen doormaken met een partner met dementie of een vader of een moeder. Met een gespreksgroep zitten allemaal mensen in hetzelfde schuitje. Dus soms is het heel prettig om met mensen daarover te kunnen praten zonder dat je de hele tijd hoeft te denken van mensen snappen je. Ja. En dat zie je dus bij die mantelzorgcursus die jullie zelf geven. Maar ook binnen het Alzheimer-team heb je ook de mantelzorggespreksgroep. Hè? 1 keer in de 14 dagen is dat. Ja. Om toch heel even op die mantelzorgcursus terug te komen. Is dat een lang iets of is dat overzichtelijk, die cursus? Weken. Een paar weken? Ja. Oké. Ja. Heb jij nog iets, Nicole? Ja, wat ik nou heel erg graag wil weten, dat wil ik gewoon graag weten. Wat vind je nou het allerleukste aan je werk? Ik vind het allerleukste, ik vind eigenlijk heel veel leuk. Ik vind het allerleukste de afwisseling. Je gaat zeg maar, het ene bezoek is het andere bezoek niet. Je maakt heel veel. Ik denk dat heel veel mensen niet in de gaten hebben wat de ziekte inhoudt. Dus wat voor een. Ik wil niet in problemen denken, maar er zijn nou eenmaal wel heel veel dingen waar mensen tegenaan lopen. Ik denk dat heel veel mensen vergissen in hoe het is om een partner of een vader of een moeder met dementie te hebben. En ik vind het leuk om overal ergens te komen. Ja, en mee te kunnen denken en. Ja, want je bent ook dat luisterend oor voor die mantelzorger. En daar probeer je zo goed mogelijk op in te spelen. Dus. Ja. Om daar die draagkracht natuurlijk zoveel mogelijk in evenwicht te houden. Ja, want uiteindelijk is het doel natuurlijk dat iemand zo lang mogelijk thuis blijft wonen. Dus daar moet je dan ook op dat insteken. Is dus het doel van de trajectbegeleider. Ja, dat is wat heel veel mensen, als ik binnenkom, schrikken een beetje. Want die denken, die wil mij weg hebben. Ja, en dat is dus zeg maar het tegenovergestelde de bedoeling. Ja. Het is goed om dat nou wel te benoemen ook meteen. Dat benoem ik ook wel met een gesprek altijd, het eerste gesprek. Dus zo lang mogelijk in de thuissituatie. En dat is eigenlijk ook wat de regering wil. Hè? Zo is het ook eigenlijk ontstaan. Ja. Hè? Het kan ook niet anders, denk ik, momenteel in Nederland. Maar het is natuurlijk ook het fijnste. Ja, als het haalbaar is het voor mensen zelf ook het fijnste. Ja. Natuurlijk, hè? Ja. Als er nou iemand toch op een gegeven moment komt op het punt van... moeten we nou gaan voor opname, geen opname. Hoe gaat dat dan in zijn werk? Dan komt er, dan komt het CIZ,
Wij moeten een formulier inleveren waarbij eigenlijk wordt gezegd dat iemand klaar is voor opname. Dan komt het CZ komt een toets afnemen bij iemand thuis, een WZD, wet zonder dwang noemen we dat. Daarbij wordt gekeken of iemand verzet toont tegen opname. Wanneer iemand, de meeste mensen staan er niet om te springen, maar wanneer iemand het er mee eens is dat het gebeurt, wordt er gekeken naar waar de plek is. En heel vaak adviseren wij om mensen om al wat eerder in te schrijven, want de wachtlijsten zijn heel lang. Dus, en inschrijven betekent ook niet dat iemand meteen wordt opgenomen, want daar zit ook een beetje een... taboe. Mensen denken, je schrijft in, dus volgende week zit ik er. Maar zo werkt het niet. Nee. Dus, tenzij er calamiteit wanneer er nood ontstaat. is. Kijk, dan wel, maar normaliter is er dan nog een hele tijd voordat echt opname aan de zet is. Zijn er verschillende redenen waarom iemand opgenomen kan worden. Het kan zo zijn dat iemand thuis gevaarlijke dingen gaat doen. Het kan zijn dat de partner echt overbelast is, dat dat gewoon niet meer gaat. Mensen worden onveilig, mensen gaan 's nachts over straat dwalen. Kijk, dan moet er opname plaatsvinden. Dus dan kom je in een beetje een soort noodsituatie. Huisarts is dan wel van belang voor jou. Ja, voor zeker. jullie. Uiteindelijk is die ook de eindverantwoordelijke. Dat is wel een hele belangrijke. Ja. Want ik kan me voorstellen, je krijgt nogal wat op je bordje, dat je dan het gevoel krijgt van daar ben ik verantwoordelijk voor. Maar dus de huisarts is de eindverantwoordelijke. Dus die moet je ook constant op de hoogte brengen. Praktijkondersteuners hebben heel veel contact mee. Die zijn ook heel veel van groot belang, want die hebben ook weer contact met de huisarts. Dus, en de huisarts zelf ook. Ja. En zo'n opname, daar had je het over, CIZ. Waar staat dat voor? Dat de mensen dat weten. Centraal Indicatiezorg. Ja, precies. Ja, nee, dat geeft helemaal niks. Maar het gaat er gewoon om van... Voor jou is dat ook heel gebruikelijk. Ja, ik maak gebruik gewoon de afkorting. Dus dus daar maken we ook helemaal geen punt van. Maar goed, die komt dus aan huis. Dat is een onafhankelijk persoon. En die gaat samen met jou in gesprek met de partner en de persoon met dementie. Dat doen zij dan wel... Uiteindelijk moet de vraag natuurlijk komen, heeft u bezwaar tegen opname? Maar zij pakken dat wel zo in dat het niet heel bedreigend overkomt. Hè? Want dat kan natuurlijk als je meteen vraagt van... Goh, we gaan u opnemen. Ja, dat werkt natuurlijk heel vaak niet. Dus zij doen dat wel netjes. Ja. En dan, hoe wordt dat dan vastgelegd? Je krijgt een indicatie indicatie. En krijg je dat thuis gestuurd? Of degene die het ondertekent, dus de contactpersoon, die krijgt het thuis gestuurd. Oké. En dat hebben de zorginstellingen ook weer nodig voor opname. Oké, want anders kan iemand niet opgenomen worden. Ja. Oké. Dat is best wel veel administratie komt er ook bij, hè? Help je daar ook bij? Ja, nou hebben we het nu over opname, maar ik neem aan dat er zit van ook heel veel voor af. al... Deze baan brengt wel wat administratie met zich mee, inderdaad. Waar wij niet over gaan is bijvoorbeeld geldzaken. Dus wat mensen voor bepaalde indicaties wordt er gekeken naar vermogen, inkomen. Ja, daar houden wij ons afzijdig van. Ja, want als we ons daarmee gaan bemoeien, dan wordt het wel heel moeilijk en veel. Dus eigenlijk regelen we veel administratie, er is ook veel administratie en dat is ook natuurlijk een stukje waarom wij komen. Hè? Want moet je dat allemaal zelf gaan doen? Ja, dat is niet te volgen. Het is niet te volgen, nee. Wat dat betreft zijn jullie eigenlijk de helpende handen van de huisarts. Jullie ontnemen de huisarts heel veel zorg en administratie. Maar er zijn wel meteen het aangeefluik van wat er eigenlijk afspeelt bij de mensen in de thuissituatie. En daar heb je dan regelmatig dat overleg over. Ja. Of als er situaties zijn waarbij ik denk... Ja, wat moet je hier nou mee? Dan kun je ook overleggen. Oké. Wat vind jij nou heel belangrijk om mensen mee te geven als jij zo in de thuissituatie bent? Eigenlijk wat ik heel belangrijk vind is dat iemand heeft dementie, maar iemand is geen dementie. Dus iemand heeft de ziekte, maar is niet de ziekte. Iemand is nog gewoon een persoon. Ja. Ik denk dat heel vaak een beetje vergeten wordt. Ja, dat denk ik ook. Heb jij nog een vraag? Want ik zit zo tegen de tijd zitten we aan. Nee, volgens mij hebben we alles besproken. Heb jij het idee dat er nog iets gemist is? Wil je nog iets
Nee, ik denk dat wel alles gezegd Ja. is. Ja? Ja. Ja, mooi. Of ja, ik kan er natuurlijk nog een uur over praten, maar ja. Ja, nou één ding is zeker, dat laten we straks ook denk ik even in beeld zien, waar mensen terecht kunnen. Hè? Het klantenservice nummer van als er toch vragen zijn. Ja. Naar aanleiding van ons interview met jou, Laura. Dan kunnen ze altijd daar bellen. Of je kunt ook naar de site, hè? Ja. De site van Hulp bij Dementie Noord-Limburg. Want daar staan al mooi de kopjes op. Hè? De kopjes, daar bedoel ik mee de personen die er allemaal werken. Ja. En als de je hoofden. Ja. En Ja, als je letterlijk. daarop klikt, dan krijg je daar ook de naam en het e-mailadres. Dus het is heel fijn om dat op die manier kort te sluiten. Ik denk ook dat het belangrijk nog wel is om te vermelden dat als je denkt dat er iets niet klopt bij je partner of bij iemand dan ook, ga eerst naar de huisarts toe, want dat is denk ik het belangrijkste. Dat is het eerste aanspreekpunt om daar je zorg te uiten, zeg maar. Ja. Ja. En voor de mantelzorger, wat zou je daar nou als nog mee willen geven voor de mantelzorger? Ja, trek ook op tijd aan de bel. We zien echt dat mensen vaak laat bij ons komen. Dan is iemand al helemaal overbelast. Dus Ja. Zorg voor jezelf is het eerste begin als het ware Ja, om het is ook zo moeilijk, goed mogelijk voor Ja. je partner te zorgen. Zeker, ja. Ja, prima. Nou, dan denk ik dat we nou een beetje gehad hebben met de vragen. Straks gaan we nog door hier in het Alzheimer Café. Laura, namens het team van het Alzheimer Café Venray, hartelijk dank voor het mogen interviewen van jou. En we wensen je heel veel succes, want in maart begonnen. Ja. Nou, dat is toch wel nog heel kort hè, in dat opzicht. Dus, maar goed, je hebt hele goede collega's langs je, dus dat zit al snor. Zeker. Nou, voor de mensen thuis willen we nog heel even melden dat we op 5 februari wederom het Alzheimer Café hebben. Dat is een week eerder en dat is naar aanleiding van het carnavalsgebeuren. En dan is het... Dan staan wij te rossen, hè? Ja, dan staan we te rossen, ja. Met de mondbakkers op en zo, hè, dat soort dingen. Dat wordt leuk. Maar die 5 februari gaat het thema over kruip in de huid van iemand met dementie. En dat is via de VR-bril. Nou goed, daar doe jij ook aan mee, hè, Laura? Klopt. En ondergetekende. Ja. Maar goed, dat is minder van belang. Dan willen we nog zeggen dat 18 januari, dan is het danssalon weer. Dat is bij Dansschool Jansen. Hè? En om 2 uur is dat. Kost €5 voor de persoon met dementie. De mantelzorger is gratis. Zeer de moeite waard, want dat is erg leuk. Dan heb je echt weer een beetje dat gevoel van vroeger. En kom nou de volgende keer gewoon gezellig hier in het café. Ja, we zijn gezellige mensen hier. Beste mensen in de thuissituatie, een fijne dag nog. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Dag!